Vanuit het hele land en zelfs vanuit België wisten de fans van Dylan Hagens dit weekend de weg naar Venray te vinden. Ruim 1550 kinderen en hun ouders kwamen naar de grote uitverkoop van de YouTuber en zijn team. Nou, wij hebben jarenlang merchandise verkocht en dat was super tof. Alleen wij zijn nu met ons YouTube kanaal, met ons bedrijf andere dingen aan het doen. En we hebben eigenlijk geen tijd meer om de merchandise te maken, te bedenken, te verkopen. Dus we dachten, we gaan ermee stoppen, maar we gaan het wel op een mooie manier afsluiten. Dat doen we door middel van een garage sale. Het is niet dat we gaan stoppen met ons hele bedrijf of met het YouTube kanaal of zo. Nee, we gaan gewoon echt nieuwe stappen zetten. Dus we gaan ons focussen op meer films maken, series maken. Er komt een bioscoopfilm aan het einde van het jaar die we gaan draaien. Het kost super veel tijd, maar het is super leuk. Dus onze focus wordt nu gewoon een beetje weerlegd eigenlijk. Heeft dat de reden dat jullie opeens dit gaan doen? Nou, we hebben er heel lang over nagedacht. Ja, ik maak nu al bijna 15 jaar YouTube-video's. En daar hebben we echt van genoten. Maar ja, omdat je ook wat ouder wordt en zo en je hebt wat nieuwe ambities, zoals het maken van films, dachten we van joh, we gaan YouTube gewoon op een wat lager pitje zetten. Ja, en de merchandise, dat hoorde heel erg bij YouTube. En dat wordt gewoon ook op een heel laag pitje gezet, want we gaan ermee stoppen. Is dat een kwestie van volwassen worden? Volwassen worden zal ik nooit, ben ik bang. Maar nee, kijk, we vinden het gewoon wel leuk om leuke dingen te blijven doen. Dus dingen als evenementen of vette Q&A-sessies en zo, daar zijn we nog wel druk mee bezig om daar mooie showtjes van te maken. En YouTube zullen we ook altijd blijven doen, maar gewoon een heel stuk minder. Wat kom jij hier doen? Ik kom hier om Dylan Hagens te zien, Rick, Teun en Marit en om merch te kopen. En wat wil je kopen, weet je dat al? Ik heb al iets gekocht. Oh, wat dan? Een pet. Ik kom voor de garage sale van Dylan. En wil je iets speciaals kopen? Ja, ik wou de Tostibox kopen, maar die hebben we nu gekocht. Ik wil graag een paar foto's maken en een handtekening van hem. Nou, we komen voor Dylan Hagens. En heb je hem al gezien? Ja. Daarachter op het dak toen jullie hem interviewden en daar. Een handtekening. Want ik zag dat je al zo'n mooi papier bij je had. Dan moet je hem daarop gaan zetten. En dan ga je naar de hand de foto eronder plakken. Ja, dit is die van Dylan, dit is die van Marit denk ik. En dit is die van Rick. En wat is er nou zo leuk aan Dylan Hagens? Gewoon zijn video's en zijn grapjes. Nou, ik vind zijn video's gewoon heel grappig. En wat is nou zo grappig daaraan? Ja, ze maken hem altijd leuk en ze doen er gewoon humor in. Nou, hij is super grappig en hij maakt, ik weet niet waarom je hem niet grappig vindt. Gewoon zijn filmpjes en eigenlijk alles. Alles. Ik vind dat hij heel grappig is en ik kijk zijn filmpjes wel eens en dat vind ik altijd heel leuk. En wat ga je nu nog doen vanmiddag? Nou, ik ga sowieso kijken of ik een handtekening en nog een tosti denk ik halen. Oké, nou eet ze dan. En dan mensen betalen daarvoor. Dat levert geld op. Waar gaat geld naartoe? Yes, ja, wij gaan de merch eruit doen voor super kortingen. Maar er is nog steeds een opbrengst en die wilden we dan doneren aan het goede doel. En daar hebben we de Stichting Durf te Vragen voor gekozen. Onze eigen stichting om jongeren te helpen met mentale gezondheid. Dat is een stichting die is opgericht door Marit en Dylan. Dat hebben ze 5 jaar geleden gedaan. Dat hebben ze gedaan omdat ze allebei last hadden. Marit van een eetstoornis en Dylan van een angststoornis. Dus ze kregen zoveel vragen en reacties dat ze dachten we doen zelf met een stichting gaan we oprichten om de kinderen te stimuleren om te praten over mentale problemen als ze die hebben. De uiteindelijke opbrengst was meer dan €47.000. En dat geld komt goed van pas, want het project reist met professionele medewerkers door het hele land. We hebben een robot gebouwd, FOOP, en we gaan nu naar de middelbare scholen, de eerste en de tweede klasse. En daar komen we dan in een soort lesprogramma met spellen. En daarin kunnen de kinderen gaan reageren en dan komen vanzelf de verhalen los en wordt het bespreekbaar gemaakt. Kun je een voorbeeld geven van hoe de kinderen reageren? Ja, ik heb een paar lessen meegemaakt en dan zag je dus echt dat kinderen hun vinger opsteken van goh, mijn oma heeft zelfmoord gepleegd. Of ik heb een zusje die is ook heel mager, die heeft ook een eetprobleem. En dan zie je de klas reageren van goh, er is toch wel meer aan de hand dan dat wij wisten van jou. Door Traboeiend kunnen er dus belangrijke vragen gesteld worden en gesprekken op gang komen. Maar onder de fans was er nog één andere prangende vraag. Wanneer wordt er nu getrouwd? Ja, als COVID niet had bestaan, dan was Marit al lang Marit Hagens geweest. Maar ja, we hopen nu toch echt dit jaar te kunnen gaan trouwen. Alleen ja,
Ik durf niks meer te zeggen tegenwoordig. Komt daar een film van? Nou, we gaan geen film maken over de bruiloft, maar we hebben wel een hele toffe bruidsserie gemaakt. Dus een bruiloftserie moet ik eigenlijk zeggen, want het gaat ook over de bruidegom. Maar we gaan 4 afleveringen maken, zeg maar onze weg naar de bruiloft toe. Dus het passen van de trouwjurk en voor mij een pak en noem maar op. Er zijn allemaal hele leuke dingen wat we al gedraaid hebben, want ja, dat was eigenlijk 2 jaar geleden al. En hopelijk kan dat dus dit jaar ook online komen.